Je elektrische auto opladen met eigen stroom als je geen eigen oprit hebt, dat is makkelijker gezegd dan gedaan in Zeeland. Iedere gemeente heeft weer andere regels en er zijn plekken waar het gewoon niet mag. En verder in deze uitzending. Waarom winnen Gapingers zo vaak? En het antwoord op de vraag wie de bijnaam Zeeland kreeg. Goedenavond. Met zelf opgewekte zonnestroom je elektrische auto opladen. Het klinkt als een mooie oplossing, zeker nu de salderingsregeling wordt afgebouwd en teruggeleverde stroom steeds minder waard wordt. Maar dat opladen van je auto met eigen zonnestroom kan niet zomaar overal. In 3 jaar tijd is het aantal elektrische of hybride auto's in Zeeland verdubbeld. Vorig jaar stonden er in onze provincie zo'n 13.000 geregistreerd. En als je een elektrische auto hebt, vind je het natuurlijk ook fijn om die met zelf opgewekte energie op te laden. En als je een eigen oprit hebt, is dat geen enkel probleem. Want dat is gewoon kabeltje uitrollen en opladen maar. Maar hier is dat andere koek. Want als je langs een stoep op de openbare weg moet parkeren, gaat dat laden niet meer zo makkelijk. Want ook al sta je voor je eigen voordeur geparkeerd en is deze auto van jou en is deze laadkabel dat ook, de stoep is dat niet. Die is van de gemeente. En afhankelijk van de gemeente waar je woont, kan je hier niet zomaar even je kabel over de stoep leggen. Zo is het in de gemeente Rijmerswaal, Schouwen-Duiveland en Vlissingen uit Den Boze om met zelf opgewekte stroom je auto op te laden als die op de openbare weg staat geparkeerd. Nou, mevrouw Smits, hier staan we dan bij een laadpaal. Ja? En dat is natuurlijk logisch om te laden. Maar als ik thuis wil laden aan mijn stoepje, dan kan dat hier weer niet. Nee, dat klopt. Als je over de stoep wil laden, dan kom je op een vraagstuk van veiligheid en op een vraagstuk van toegankelijkheid. Dus we waren huiverig voor hoe ziet dat eruit, hoe gaan we dat beheren. Wij zijn ook verantwoordelijk voor beheer in de openbare ruimte. Dus we hebben in de laadvisie opgenomen dat je niet over de stoep mag laden. Hoewel de gemeente er wel over nadenkt om het beleid aan te passen. Misschien is er nu wel de mogelijkheid dat we nu kunnen kijken van zijn er nou methoden dat het misschien wel kan. Ja. En dat je onder voorwaarden wel over de stoep kan laden. Maar zoals gezegd, het is heel belangrijk dat het veilig is. Dat het toegankelijk is, ook voor mensen met beperkingen. En dat het ook voor de buurt te doen is. Dus vooralsnog moet ik het hier met deze laadpaal doen? Ja, een openbare laadpaal. Ja, klopt. Gaan we dat doen? Van de 10 gemeenten waar laden met eigen stroom op de openbare weg wel kan, moet in 3 gemeenten de laadkabel worden afgedekt met een rubberen matje. In de overige 7 gemeenten moet je hiervoor een kabelgoottegel gebruiken. Dat zijn tegels waar de kabel in weggewerkt kan worden, zodat het geen belemmering of hindernis is. In de gemeente Sluis kan je deze tegels gratis ophalen, maar moet je ze wel zelf aanleggen. In andere gemeenten wordt dat voor je gedaan, maar moet je er wel voor betalen. Van €200 in de gemeente Terneuzen tot ruim boven de €500 in de gemeente Veren. En op onze website en in de app zie je een overzicht van de regels en de kosten per gemeente. De eerste stappen zijn gezet om stroom van windparken op zee naar land te brengen. Deze week is netbeheerder TenneT begonnen met boren bij de Veerse Gatdam. De afgelopen dagen is het boorgat gemaakt. Het heeft 3 dagen ongeveer de tijd. Dat is goed verlopen. En vandaag is dus het moment dat hij er doorgetrokken wordt. Het gat is nu 60 centimeter groot. En daar kan dan straks die buis in komen te liggen. Door die buis worden later de elektriciteitskabels getrokken. Dit traject onder de Veerse Gatdam is ongeveer 350 meter lang. Maar dan zijn ze er nog lang niet. De volledige kabelroute, dus van Noordzee helemaal tot aan Borselen, is ongeveer 200 kilometer lang. En deze boringen die we hier bij de Veerse Gatdam doen, die duren ongeveer 5 weken. De opgewekte stroom is bedoeld voor de zware industrie. Die kan dan 24/7 gebruik maken van duurzame energie. TenneT verwacht dit over 5 jaar te hebben gerealiseerd. De kustmarathon geeft geen wildcards meer. De organisatie zegt erover: het is te veel gedoe en je doet het nooit goed. Dus ze stoppen ermee. De laatste jaren werd de wedstrijd regelmatig gewonnen door lopers die pas in de weken voordien met een wildcard werden toegevoegd. Alleen de 10 snelste mannen en 5 snelste vrouwen van de vorige editie mogen nu nog meedoen zonder zich vooraf in te schrijven. Dat is onderdeel van hun prijs. Een tweede Westerschelde-tunnel, maar dan één tussen Breskes en Vlissingen.
Dat bijzonder ambitieuze plan staat in de zogeheten economische agenda van de gemeente Sluis. Zeeuws-Vlaanderen moet groeien, is de insteek. En naast meer woningen zou ook een tunnel of brug hieraan bij kunnen dragen. Vanavond is er een inspreekavond over de plannen. De Westerschelde-tunnel, de echte, huidige tunnel, kostte 750 miljoen en ze hebben er 7 jaar aan gebouwd. Het is dus nogal een dingetje, een tunnel aanleggen. Een veerboot met auto's zou ook een optie zijn voor een betere verbinding met West-Zeeuws-Vlaanderen, zegt Sluis. Zijn die PSD-boten nog ergens? Jaren zat ze voor de VVD en voor Zeeland in de Tweede Kamer. Jacqueline van den Heel uit Goes. Maar nu is ze weer terug op het oude honk waar ze tientallen jaren werkte voordat ze in de Tweede Kamer kwam. De zorg in Zeeland. Van Den Haag weer terug in Goes, dat heeft zo zijn voordelen. Ja, dat is zeker. Dat is echt heerlijk op de fiets naar het werk. Goedemiddag. Na 4 jaar in de Tweede Kamer is Jacqueline van den Heel nu directeur van Viazorg. De werkgevers in de zorg in Zeeland, haar oude liefde. Maar heeft de terugkeer misschien ook iets te maken met de komende Kamerverkiezingen en vrees voor een onverkiesbare plek? Nee, helemaal niet. Want ik had het ontzettend naar mijn zin. Ik denk ook dat ik daar echt nog wel dingen had kunnen doen. Ik stopte en toen 3 weken later viel het kabinet. Dus ik wist daar verder ook nog niks van. Maar ja, dit riep gewoon. Ik was hier op werkbezoek. Ik had de gesprekken. Ja, mijn collega zou zeggen, je oogjes gingen stralen. En dan ga je bij jezelf nadenken. Wat wil ik nog in de toekomst? Ik heb altijd in de zorg gewerkt en daar wil ik naartoe terug. De Zeeland-banner van haar werkkamer in Politiek Den Haag staat nu in Goes. En ook haar beroemde bad-eendjesverzameling is weer present. Van den Heel begint haar nieuwe baan op een moeilijk moment. Zeeland komt in 2030 7000 man personeel tekort, is de voorspelling. Samenwerking is volgens Van den Heel een van de oplossingen. Want er wordt soms nog dubbel werk gedaan. Ja, een indicatiestelling of als er gekeken is van nou dit doet die bij die mevrouw. Ja, dan hoeft niet een andere zorgorganisatie dat ook weer te doen. Maar je hebt het ook over innovaties, je hebt het over AI. En hoe ga je dat nou inzetten? Wonen en werken in Goes heeft nog meer voordelen. Van den Heel kan weer wat vaker naar een van haar favoriete plekken, het water aan het Goese Sas, waar ze terugblikt op de afgelopen 4 jaar in Den Haag. Het mooiste vind ik natuurlijk echt de herdenking van de watersnood in de Tweede Kamer. Maar ook toch op de achtergrond kijken hoe krijgen we die tunnel tolvrij. En de erkenning van de SEH-arts als medisch specialisme. Eerste hulp? Op de eerste hulp, de spoedeisende hulparts, waar we in Goes al heel lang mee aan het werk waren, is gewoon heel belangrijk. Die hebben een hele belangrijke rol, ook in de toekomst, denk ik. Ja, en extra opleidingsplaatsen voor psychologen gerealiseerd, geld vrijgemaakt om agressie in de zorg tegen te gaan. Ja, dat soort dingen, dat vind ik wel mooi. Zijn er nou dingen die niet gelukt zijn of waarvan u zegt, als ik nou wat meer tijd had gehad, dan was ik daarmee aan de slag gegaan of dan had ik daar meer op ingezet? Ja, dat had ik me van tevoren niet zo ten doel gesteld. Ik had me alleen ten doel gesteld, ik wil Zeeland naar Den Haag brengen. En ik denk dat dat wel aardig gelukt is. En dat ze daar in het begin in de fractie ontzettend aan moesten wennen. En Mark Rutte noemde hem eerst Zeeland, omdat hij me nog niet kende. En later werd het een soort geuzennaam en noemde iedereen me Zeeland. Dus ja, daar vonden ze niet altijd makkelijk, toch? Nee, dat vonden ze niet altijd makkelijk. Want soms dan botsen natuurlijk partijbelangen wel eens met provinciebelangen. En je moet altijd compromissen sluiten. Maar ik bleef daar toch wel over doorgaan. Van den Heel blijft politiek actief, maar dan op de achtergrond. Ik wil wel nog heel graag trainingen geven en mijn kennis en ervaring. Politieke trainingen? Politieke trainingen, maar hoe heb ik het ervaren in Den Haag? Hoe werkt het proces in Den Haag? Hoe kan ik daarbij behulpzaam zijn? Dus ik wil op de achtergrond zeker nog betrokken blijven. Vandaag staat Middelburg weer in het teken van het belangrijkste kampioenschap in het ringrijden. Elk jaar komen er nieuwe namen op de erelijst, maar opvallend vaak gaat de winst naar iemand uit Gapingen. Wat is het geheim van dat kleine Walcherse dorp? Kijk, ik ben zelf een Gapingen, dus ik zeg altijd Gapingen is de beste, maar we hebben een mooie club. Een mooie club, maar die heb je in Zeeland natuurlijk wel meer. Het verschil? In de afgelopen 20 jaar kwamen de winnaars van de belangrijkste bekers de helft van de tijd uit Gapingen. We hebben vele goede rijders, wat ook de jeugd drijft tot het uiterste om iets te kunnen winnen bij ons inderdaad. Namen als Dennis Willeboortse, André van Maldegem en Rick Eckhart grepen afgelopen jaren de prijzen. Daarmee zijn ze de levende legendes voor de jonge garde die staat te popelen om het stokje, of beter gezegd de lans, over te nemen. Dat zijn klasbakken.
En die doen het goed. Dus als je het doet zoals zij het doen, dan kan het niet mis. Maar laten we eerlijk zijn. Er is ook een hele praktische reden dat Gapingen zo vaak wint. Gapingen is een hele grote vereniging, want dat is Gapingen. Maar het is ook Seroskerken, Vrouwenpolder, Veren, sommige van Sint-Laurens. Dus er zijn heel veel deelnemers. En hoe meer deelnemers je hebt, hoe groter de kans is ook natuurlijk dat je een winnaar bij je hebt. Toch merken de deelnemers van het Barcelona van het ringrijden wel een verschil met andere dorpen. In Gapingen mikken ze net wat harder op succes. Ik denk dat het geheim van Gapingen het gevoel is. De passie, de toewijding, dat het diep zit. Een zonnige ochtend, in de middag afwisselend zon en stapelwolken. De noordenwind trok aan naar matig tot krachtig. Het werd 21 tot 23 graden. Morgen minder wind, wel vallen er verspreid een paar buien en het wordt niet warmer dan 19 graden. Tot zover. Hou de app of website in de gaten als je wilt weten wie vanavond gejonast wordt, wie de kampioen ringrijden zal zijn en of hij dus weer uit Gapingen komt of niet. Fijne avond.